De net nieuwe liefdestunnel in Wijchen is nu al besmeurd. De fietstunnel tussen Wijchen Noord en de Veenhof werd afgelopen weekend omgetoverd tot liefdestunnel door de Wijchense kunstenaar Morris. Wethouder Paul Loermans van Kunst en Cultuur verzorgde de officiële opening. Maar blijkbaar was niet iedereen blij met de nieuwe look van de tunnel. Na enkele dagen is er al met andere graffiti over het kunstwerk heen gespoten.